Ja, zo de helemaal aan para. Anya natuur en natuurlijk meer fimi sefi bong omdat mensen dong say wan biggie man en gewoon wan biggie man, maar wan biggie man die abi om in verantwoord toe tapping. Weet aki anga masa Theo Jubitana aini a gongo saboto. En één na voorzitter voor na vereniging voor inheemse dorpshoofden en Sana Konde Fits en ook toe in na kaptein voor Hollandse kamp dat die aan inheemse dorp en ja district para en ook toe nog steeds abiamba voor den ingi dorpu en para osep e voor mij bien bon na afkorting of daddy kan hem taki kaptein we gebruiken kaptein voor die aan fai gona ngayu wel ang ami ego bong me baro di jalasma kaptein ko begin so na ngayu verantwoord toe na organisatie FITS soort organisatie na organisatie dat precies we volgens mij go entapa vraag via meneer NASA miwang taki na alale specie tak mi fene wan grani tak tide you fene no fanodu fukong tena mi dorpu fukong tekwa interview omdat lek fa usabi before dan de inji benda kondre to en lek fa u de bijis ma fute gunu tak di no tu bende srafteng de inji be chaden busneng regwe lowe gwa brasula mi yere furuf de inji betang baka da peanga den bus nengre matrawan bedraigo baka pede betang en tide idoro na mi ja hu tek bosko pufumi chagi kondre dat mi fene wan bigi roko fu you ja ma fokko antwoord ta pasan sai aksimi sana de roko fu fets da mi wan tegi tak fets bigi in 1992 baka benelanse oorlog da Alading de meeste skooltaken die traditioneel gezag ben nakpanya eigenlijk. Ze respecteren ben de moro, gezag no ben de in de dorpu moro. Toen want to bradi de kaptein toen betaki de fene nodig voor bondru kan wambaka. Aso fits de begin set fits kom. En a jaar samsa fits be besta 25 jaar. En abe onsta voor meki tak de boroko tapa story voor herstel a traditioneel gezag baka in den dorpu. Oké, fits lolo een aantal jaren ba sang be de de belangrijkste sang u bereik in de afgelopen 25 jaar. We, de bestuurders hebben de officie, die doen hun best. De meteen batak het doel voor oprichting voor FITS ben de herstel aan traditioneel gezag in dit dorp Baka. En een pistoor dat lukt wel, boom boom. Kan de mankeer op chin zetten, maar een gezag herstel redelijk goed in dit dorp Baka. En gedurende de afgelopen 25 jaar, FITS ben tang takanga gran lanti over a grondletitorif de inji. Toch? Voor Senang. En in a pis dati mi kan tegi tak de boeken succes toe, omdat vandaag aan de dag gran lanti erken Vereniging van Inheemse Dorpshoofden leka enigste gesprekspartner voor gran lanti, voor tak ingitori. En het tewansani sa de man bereikt na oprichting voor FITS, baka oprichting voor FITS, dat nadat die de beetje tak vereniging, traditioneel vereniging, gezagdragers, die no ben awan juridische status, dat de rechten van bureau op, like van werkarm, juridische van stichting bureau, sa je hebt den nga den wetgeving tori, juridische tori, grondleti wetgeving en zo, dat de rechten bureau dat op, na stichting bureau FITS. Ja, was secretariaat dape sa edo administratief deel ki a vereniging voor inheemse dorpshoofden. Oké, ik kaart want toestaan aan die toch lukaardig. Kotaki ina 25 jaar stappen boeken vooruit. Maar usap taklik fai kara grondletitori nou een probleemgeval ete die no lossen helemaal op. Usap ook toe vonnissen. Die kon uit Kalinja en Lokono vonnis. Die ne voer helemaal uit ete doro astaat. Varisan dat ik kon over naar FITS anno 2018. We van pistori dat mi kan tak
dat na wan stree sang uno e karen wan stree fu erkenning tap den grond pewetang 100 jarik ba. Wi lek inji volk usap tak den dorpu pewitang na wi doti. Toch? We actie Granlanti fu erkennen apis dati pote ina wet. Tak de gebied pe den dorpu etang, pe den woonkerne de, maar ook pe de onti na visi. Dat de pisgrond dati uwani lek wan abletinen tapu. Juridisch am tek ina wet. En ap trapis na dat a traditioneel gezag, de kapting, de zuidelijke ingi ap den gramang, apis dat moest tek op ina wet toetak a traditioneel gezag de erkend bij wet. Want dat schrijft en ontbreekt dan ook. Niet eens in de wet, in een Sernang wet, en mama wet no straptak ingi ben de oorspronkelijk before in Sernang kondre. En dat na de strijd hebben we strijd nodig. En soms we maken stappen vooruit, maar soms ageerselijk een stilstand de, maar unegi op. Unegi op, omdat kan de mimkaarten aan, want ding sabe erken, wij zien qua erkenning, waardering voor oude kosanfits doen. Dat Europese Unie 10 december ben de Mensenrechtendag. En Europese Unie ben je fits vorig jaar een donatie voor de awareness bewustwordingscampagne. En dat fits doet succesvol. En die Europese Unie is apis dat die daarbij vinden nodig voor die fits, voor waardeer fits aan een award. En hoe de vaarlijk breedte in een apis dat die. No, dat is een mooi tori mi feliciteri ook toen aan pistor dati dat hoef na award maar voor kombakat op na grondleti tori usap taki before ayari kengi in nationale assemblee de man tekwan wet aan p eigenlijk moet beschermen de woongebieden en leefgebieden voor de tribale volkeren nanga ding binnenlandbewoners kotak is zo globaal va wet dat kon over aan kondig af ete maar de nemen aan vaak kon over na fits. Wel, kreeg me aan temim tijd dat a wet dat die anodoro schwitina uno. Omdat ten eerste, uno vindt dat ik traditioneel gezagdragers aan bonder ons reven in fits. U vindt dat ik Granlanti en me kwam wet voor beschermde gebieden. Dus dat kan aan uno. Maar dat nopsa. Nou, een moment in de kar uno tak van we denken of van we sheng of van de gebieden voor de assemblee. Ik van mij begreep aan een nieuwe wet, hebben de one decreet voor 1982 of zo. En de passa wet dat aan, na vaden denkt dat abon. Dus dat maak je, en morofara we want to fundamentele bezwaren. En de bezwaren dat u potenta papira, u senengi president, u senengi assemblee, u senengi minister voor grondtori ook toe. Dus den sabi. Maar want to wikipsa, da minister die kan besenkar fits abestuur hoe fits gotaki en ina ontmoeten dat die assembleevoorzitter ben de agiwa uiteenzetting sana ad bedoeling van wet en atego nu tak a wet aan het jan wans schade gide inheemse gebieden a wet de sec voor beschermde gebieden voor verbied land die eigenlijk voor gie in de toekomst concessies en titels uit in de nabijheid van de dorpen. Dat atego en atego nog ook totak wijziging nog de mogelijk. In die zin dat assemblee teken aanba met algemene 37 stemmen mee denk ik. Dat veranderen nog de mogelijk een wet en wacht die afkondiging voor president. Dat unulik fitstaki, uge bezwaarbaar, u schriftelijk, dan uno famim taking uno jugu moro fapis dati uno focus de tapa uitvoering voor de vonnis daar kalinya nang alokono vonnis drape we focus drapa focus de maar fa adenki voor fits de fa a wet bem shi eruit eigenlijk sana concept die abi in praxeri dat bekade echt taki ai so a wet moesie eruit globaal dat voor troe 4 prisiri dat de dorpen of de gebieden voor UNO de bescherm. Oké. Een fundamenteel probleem zou abanga wet dat in een wet schrijft dat de domeingronden alle grond zijn de insenang kondren af Granlanti. De domeingrond. UNO lek fa usabi voor historisch alle de documenten sa usla lukubaka go terug
fa den kolonisatoren beng behandeld fa de beng go om na nga den gebieden pede inji betang en ala den documenten dat schrift tak de pede inji etang dat na inheems grondgebied nooit den tekelijk domein baka ting dan Granlanti kon te kaher grondgebied verstandak na domeingrond. Dus een verschil dat we wel in de wetgeving. Toch? Omdat meer taki unu de bewust taki ingisma de wet tak over grondletitori of dan een multinational of wie dan ook voor grondtori. Dat we aan stakeholders of belanghebbenden we na rechthebbende en tapa a level dat uantaki lek rechthebbende. Den bus kondresma dat we tak abra de maron nanga de inheemse funam kuna desma dat etang in een binnenland zeker a achterland fa a samenwerking de fu feti gi na leti want ala de to groepen e feti gi asem leti. Oké. Volgens mij tak wat tapa pistor dati. Ete wan pis hu a wetgeving sa itak so na santek aan in de assemblee nadat de teki de bepaald voor den schrijfitak voor de beschermde de dorpsgebieden dan wan straal voor 5 kilometer goso 5 kilometer goso 10 kilometer dat ano fa wel libi de buskondres mas abasan dat tu woon en leefgebied de moro dan dati en was met takso da no tak na kondre wani want de reis magnata nga de groot concessionaris e kies den concessie na moro dat sawe actie toch dus fets ben doan voorwerk ba hoe die markeer tak peden gebieden de omdat de ingi dorpu sabi precies tanga krikidape tanga bonso tanga pasidrape mi fentak if de betak before nga unutak lukunos ofara un gebiede go dan de bekan sabi maar dus dat nou een van den probleem toe tak wie sap hoe boempe u gebieden de da if de 20 kilometer diameter juno da sa opstaan nga daar buiten da furus mogo aksa gebied dati fos gron letitoro riga da ala gebieden buiten 10 kilometer diameter a geef uit ba dus dat na u sawe prakseri ja ibe aksa sanete fa den busnengre nga samenwerkende isaptak 2016 president be installeer een grondrechtencommissie en begin abende voor maron naar inheemse gaandeweg het traject de man splits den to groep uit elkaar de man tak amoro boom if ding busnengre roko apart in een commissie de inheemse roko apart oké u doen roko u brainstormen u contact wang gezamenlijke verklaring als inheemse groep en als de Maron groep. En ook toen ik een stappenplan toe. Va grondletitori museti in Senang. Toch? Oké. Vorig jaar augustus, 7 augustus, president die va de betegono, president die botika na verklaring dat een gezamenlijke verklaring. Ano godoro last minute president tak no ano man tekenen want amus informeer a regering voorzien en amus op draagvlak. Oké, we begrijpen dat die. Maar dan hebben we dat before. Dus dat probeer ik balik van vertragingstactiek. Toch? Oké. Nou, sinds augustus vorig jaar hebben we zo stil. Afgelopen 2 maandagen terug. Vergeet dat datum, maar 2 weken terug ongeveer. Ook een presentatie ligt grondrechtencommissie. Na raad van ministers. Omdat president Bewani taka regering moest op de hoogte. Zijn de ene stappenplan. Minister Dikan voorzitter van de commissie. Samen met een delegatie van de grondrechtencommissie. Geef een presentatie aan raad van ministers. En aan het einde van de presentatie. Raad van ministers keur een stappenplan goed. Toch? Dat nou een stap vooruit ook. Zie ik dat. Heel goed. En eigenlijk een vervolgstap nadat Masra Bouters, president voor Kondre, teken een gezamenlijke verklaring dat u kan go tot uitvoering. Voor een stappenplan. En baka dat de grondrechtencommissie komt bij elkaar, taki. En nu de man tak alle den twee commissies, ook samen baka. De komen bij elkaar. Maar een commissie naar een inheemse commissie.
Dus baka utaki wel utaka nga VSG, utaka nga campus. Campus na wang overkoepelende organisatie like FITS ongeveer. De man die bezig hoe zit dat orga dat kom. En ik kan tegen eerlijk dat uno dit tevreden helemaal van dat land is splitsa groep dat charu ko baka. Maar uno onderling like den toegroeperingen organisaties taki voor pisifa grondletitori uno campagne usrefi. Umus tayanu ko na makandra horo ko samen. En daaruit eigenlijk, ja, morocratie if je wat eenheid van binnenland. Dus attack makandra dat de, maar voor samenwerking als je eruit samen naar de maron groepen, dat moest doen ete hoe kijk praxeri boom pot santa papiera kande, met kwam boom overeenkomst van samenwerking dat tussen eruit. Maar de vooruitzichten zijn goed. FITS is positief gestemd voor een samenwerking naar de Amaron groep. Dus maar taki mustaki ete moro dipi voor een samenwerking met de. Ja. Wat stappenplan, Mickey? Akeur goed nou je aan in een raad van ministers. Sanka mek dat Gralanti horen na een stappenplan dat die, want ushitak vonnis ook uit samen ka vonnis de Kalinja lokono vonnis dat Gralanti zeker voor meer dan 50% no horen na de vonnis. Sang je denk je dat om Gralanti horen na een stappenplan samen nodig? We sang ka met Gralanti horen schrijft dat de voera stappenplan uit. Wang, dus in sancties goed doen natuurlijk, in kan dwingen ding. Tenminste, een politieke wil moest de, tak de voeren uit. Maar aan de andere kant, dat met tak if buskondre, de maron sanga de inheemse woroko samen, dat ook kan moro druk uit op Gralanti, tak de vonnissen de drapen en if they want voor de vonnissen, de moest voor een stappenplan uit. Omdat in een stappenplan, de ook opgenomen, bijvoorbeeld dat de installeren een commissie voor om te komen met wetsvoorstellen. Hoe wijzig de wet waar nodig. Een commissie dat moest de. Een commissie moest de voor demarcatie. Koluku pe den gebieden voor den dorp de. Maar een commissie moet de ook toe sang ogo horen ze bezig aan een voorlichting. Voor het binnenland, maar ook voor Paramaribo. Als Surinaamse samenleving moet de boem op de hoogte, staan de in een stappenplan en zou de bezigheid doen. Dus if de staan dat roko na goodwill land, die op goodwill I mean sa etaki, dan de moet voeren uit ja. Montori, abrak mo bona pisi fit story lai ete mam dengo de kwantra de gide tori fits. Yuna kapting fu Hollandse kamp en usap da gwang aantal pis ba wang boem probleem de nanga luchthavenbeheer sang wan brei uit aan luchthaven de man tak de wango moro internationaal nanga la de soort sandati maar hij kon in een gebied fu a dorpu fa apching wakare wan trobi dat de precies no de. Tapapi story voor a grond kwestie voor Hollandse kamp wit santi nanga luchthaven mi kan tak disi dat if kan de strana man bedenkt dat oké assemblee tek wan wet aan en no den grondkwesties o los op in de ingi dorpu. Ano los op ete. Ano los op ete nanga wet dat ook toe. Omdat iwan meeting zou best doen nanga voorzitter van commissie met minister Dikan mi actie aanvraag disi. Dat omdat in een wet schrijf je taki, dat den tek aan de assemblee. Dat if lanti bengi titels ba in a straal voor 5 kilometer en de smasankis den titel no do notange atambusi ete of san den gebruiken den ontwikkelen ete dat daar weg kondig af dan de titel zijn verval. Ja. Me ex-minister die kan if dat o de geval na luchthaven ja want kisa hergebied van het hadorpu ano do notete dan verval toch. Ja. Atak no. Ano leuk. A probleem die zie. Moest abuan tra aanpak. Dat het een soort aanpak. Kan de wan commissie moest consultaki.
Dat me no sabi. Maar zo'n geval de na maho toe. Is op tak familie Abdul Rahman drape klima eigendomstitel drape en hij doet beheersdaden drape. Ook toe via een wet santek aan dat normaal was op. Drape dem hanteer wan tra systeem toe voeg op tjara al oplossing kon drape ook toe. Dus maar no a situatie de no dan luchthaven de faya voeg door naar de uitbreidingsplannen ving. Maar like ingi gemeenschap like ingi dorp like fam takik ba im takbu na nga uno. Sa je de bezigheid doen, informeer u vooraf. Toch? Actie toestemmen omdat we aan stakeholders aan belanghebbenden. Wij waren hier voor Salugaven ja. Dus dat kan we een bon fasie. Hoe verstaan ons refi. If je doet zijn eenzijdig, dan pori. Dus na inheemse gemeenschap no de van plan voor gewoon omdat luchthaven niet breien. No, onder de van plan kweti, uan tak bon fasie, uan verstaan zaden aan sande de bezig. Omdat van herpisten sa luchthaven de ja. Eigenlijk de ingit de toe inheemse dorp wet Santanga Hollandse kamp. No een voordeel tak wan bedrijf daar zie ja zo. Tak de go de sociale projecten of niks. Werkgelegenheid heel minimaal. En if de tekoro komen na Rokotap luchthaven, dan is schoonmaakster, security. Terwijl je studeert af van middelbare school of hoger, hoe kan je naar management toe toch? Waarom zei de man ja kans dat die voor de lokale bewoners. Dus dat niet door is nou. Oké, kapitein, je hebt verantwoord toe ook toe abrading in die dorpu in Para, ik go algemeen naar in Para ja. Wel in Para, we hebben inderdaad 13 in die dorpu en eigenlijk in Para ja, we hebben een concentratie in inheemse dorpen. De regio's abitu, maar Para op de meeste concentratie, maar voor de dorpu zijn de gecentraliseerd aan district. En over het algemeen, mi kan taki, alle den dorpu, de onderling kan de in de gemeenschap wam Chinjugu, maar ude allemaal de kakafutu luku voor agronletitori, omdat nog steeds de bedreigingen de voor de houthandelaren, de houtconcessies naar de tratitels worden uitgegeven door Granlandi in de directe gebieden. Dus dat dreiging dat etang. Oké. We sluiten aan gesprek af, kapitein. Maar ik denk dat voorzitter, ook toen voorzitter voor de inheemse dorpen in Para. Sana boodschap sang je abi voor Namku, giding zeg maar inheemse gemeenschap. Oké. Mi boskopu gi alle de inheemse voedselnan kondre Para alla se mi wan tak disi tak de wan sabe da ofesi de opapasi juno. Uda bakay kong we roko tapapasi fu klara roko. Met name agronletitori na alle den trasani infrastructuur, gezondheidszorg, onderwijs totori. Sande vanodu in den dorpen fuunu. Daarmee actie alle den injesma den de gemeenschappen hutai anu kan wang. Kono prati anders washwaki. Toch? Omdat Teo kies uiteindelijk we dorope wandoro kisa erkenning dat is voor agronleti. Na kan daar passie langer. Kan die wala mala no doro na einde fushi a resultaat. Maar we doro. Maar eenheid de van nodu fu kisa krakti fu gomorofara. Daarmee aks de alamala abaliwiat he da yonong sorry na majakochi abaliwiat he dosate. Ik heb er ook in zeitaki. Dus samitak eerder ba voor eenheid dat de valk belangrijk onontbeerlijk eigenlijk voor Clara Pisroko voor eis eigenlijk grondrechten voor op.